Ingesleerd wie een joert de jaarlijkse jachthoendenproeven van de Koninklijke Nederlandse Jagersvereniging. Meer dan 70 deelnemers hier in haar meldt voor de examenopdrachten. Hoen binnen belangrijk in de jacht omdat ze de delsketten bisten van de jager ophellen. Het is opvallend dat de laatste jaren hield het meer vrouwen om het examen meedoggen. 2 keer een 10. Ja, zeker. Heel blij mee. Echt super gaaf. Ja, heel leuk. Had u dat ook verwacht? Nee, omdat hij vaak toch wat moeilijker zittend afgeeft. Uit water blijft hij makkelijk wat staan, maar hij ging toch net even zitten voldoende om een 10 te krijgen. Dus ik ben er helemaal gelukkig mee. Aan het eind van het evenement werden de diploma's uitgereikt. Het valt net daar om alle proeven met een goed resultaat uit te sluiten. Nou ja, het is een hoen. Dus de ene keer gaat het fantastisch en de andere keer dan is het dikke vinger. Dus het is gewoon, je moet een beetje geluk hebben. Lang net alle deelnemers aan de hoenenproeven binnen jagers. Gewoon doorgemaaid omdat ze benam een aardigheid hebben aan het trainen van haar hoen. Ja, je bent maatje met je hond en je leeft in de natuur eigenlijk een stukje. Ja, het is moeilijk te omschrijven als je het niet zelf meegemaakt hebt. Dus ik kan het alleen maar aanbevelen. Het is hartstikke mooi.